Het Simmerblomke. Wij zijn in Kalmerswijg en wij zijn onderwijs naar Grietje van der Land. Ja, haar mem die had al oorlog hier de ziekte kanker en Grietje die zwaagt het voor haar. Ze had zelfs haar baan ervoor op zijn, maar ze had zelf ook nog 12 iets ben en nu is haar squamem dezelfde ziekte getroffen. Dus haar heid had haar opjongen voor een mooi bosje bloemen, want ze zei ze verdient het er echt. Dus ik heb er een heel mooi bosje meenam van Hilde Das Bloemenboutique. Het is een beste niet deze week, dus we zullen even zien als ze er is. Nou, ik zie de bel al heen, dus nou ja, dan mag wij nog een belje natuurlijk. Even zien. Ja. Bel doet het. Nou, nog even een wachtje. Daar gaat iemand hier. Hallo, Grietje? Ja. Ja? Kom eens even bij me staan. Goeiedag. Ik ga kom eens even een beetje in de boeten. Ja, dan kunnen we die ook even zien. Ik heb een mooie verrassing. Ja, dat zorg ik. Waar heb ik dit aan te danken? Nou, dat is een goede vraag. Best opjoen terug iemand. Enig idee waar dat zo kennen wij? Dat laat me helemaal... Komt ik van de water. Ja, Hindert ja. niks. Hindert niks. Daar wordt iets van. Misschien dus mem? Die hem heid. Oh, die zei. Ja. Die zei, want je hem die zie ik, Ja, begrepen. ja. Ja, en toen zwaar is het al heel lang voor haar. Ja. Dus nou, hij zei dat we het wel een mooi bosje bloemen. Dus zelfs die baan er voorop zijn vertelde er. Ja. En ik nog 12 iets erbij daarbij. Ja, ik nog 12 iets famkes. Ja. Maar ik doe het me al liefde. Ik heb maar één keer doen. Wat ik met weer oors. Nee. Ik ben er stil van. Ja. Ja, dat snap ik. Het is natuurlijk ook heel wat. Ja. En nou ja, dat is net niks. Oral hier sowieso. Want dat is, Ja. hoe gaat het nou met haar? Maar op zich gaat het wel redelijk, maar ze viel dan net heel goed. Ja? Die is nog wel stabiel, maar ja, het is altijd afwachten. Hè? Een paar weken is wijn scannen, dan maar zien hoe het dan weer is. Als je had heel ziek best, jij hoor aan de maan. Net best. Nee, het bloot een verschrikkelijke ziekte Ja. natuurlijk. En Ja. die wens je in het in daar. En hoe jij dat James kwam en had dezelfde diagnose. Ja, Ja, die had het ook. Die had van 2 kanten. dubbel op. Ja, dubbel op. Nou ja, nou gaat het er wel aardig knap mee, maar ja, je weet ook net hoe het dat in het vieren rent, hè? Ik ben er gewoon helemaal van bijstaan. Ja. En als ik jou alvast doe, het is een sfeer bos, het is een best niet. Maar nou ja, wel hartstikke mooi, Ja. de vrolijke kleuren. Ja, hartstikke mooi. Nou, bedankt, hè, Heid, mem. Geweldig. Ja, dik vertjennen, Ja. dus ik heb een mooi plakje en nou, dat is in ieder geval een beetje wat vrolijkheid in het huis. Ja, daarom. Zij is het ook. Nou, ik ben er stil van. Ja. Ja. Wist ik iemand die wel een Simmerblomke verzinnen? Jou het on u stroch. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.